spelen, mama? Gaan we spelen, Snoepie? Sakina en haar dochtertje Evine wonen nu al bijna een jaar in dit Blijf van mijn lijf huis, waarvan de locatie om veiligheidsredenen geheim moet blijven. Ze is hier komen wonen toen ze zwanger raakte. Zo kon haar kindje zelf geen thuis bieden. Sakina is erg blij dat het tehuis nu een echte speelplek heeft. Kinderen hadden hiervoor dus geen eigen plek om te spelen. Ja, ze moesten altijd maar zelf maar een beetje vermaken met een beetje speelgoed wat er is, op hun kamers. En hier, ja, het is gewoon hun plek, ja, hun ding gewoon en dat is gewoon leuk. In Nederland wonen een heleboel kinderen zoals Evine. Alleen in de Blijf van mijn lijfhuizen gaat het al om 5000 kinderen die door omstandigheden niet thuis kunnen wonen. Maar dit soort opvangtehuizen hebben niet genoeg geld om ook te zorgen voor een kindvriendelijke speelruimte. Ja, we hadden wel speelkamers, maar niet zo leuk. Nee, ik moet zeggen, kijk, daar heb je gewoon als instelling het geld niet voor om het zo mooi te maken. Dus wij zijn ontzettend blij met dit cadeau. 1, 2, 3! De nieuwe speelplek werd geopend door minister Opstelten en zanger Dinant Woesthof, de oprichter van de Guusje Nederhorst Foundation, de stichting die de zogeheten Tovertuin heeft gerealiseerd. Ik was net eventjes boven, waar de gezinnen leven of in de kiezencentra waar de kindjes alleen in kamers zitten. Daar word je echt ongelukkig als je dat ziet. En dat moeten we allemaal goed beseffen, dat die plekken er zijn en dat het heel eenvoudig is voor iedereen thuis om daar een klein stukje aan te doen. Zouden niet alle opvangcentra met kinderen zo'n mooie ruimte moeten hebben? Nou, eigenlijk wel, tuurlijk. En de Guusje Nederhorst Foundation is daar ook mee bezig. Ik vind het ook knap dat ze dat gewoon met particuliere fondsen, dus uit de samenleving wordt dat opgebracht, voor elkaar krijgen. Dus ik ben er heel, heel enthousiast over. En het heeft absoluut mijn steun en daarom ben ik ook hier. Geeft het toch iets meer het gevoel van thuis zijn? Ja, zeker weten. Ja.